Ik ben Alice. Ik werk inmiddels 3 jaar als neonatologie intensive care verpleegkundige op de NICU. Ik wilde eigenlijk van jongs af aan al verpleegkundige worden. En in de loop der jaren heb ik gedacht, goh, wat wil ik dan worden? Iets met kinderen, ik wil graag iets acuuts doen. En toen ben ik me gaan oriënteren en ben ik eigenlijk terechtgekomen bij de neonatale intensive care. Waar eigenlijk alles samenkomt. De kinderen die we opnemen, die worden geboren bij 24 weken en zijn 500 gram. Tot 32 weken worden ze opgenomen. Maar we nemen ook kinderen op die bij 40 weken of de terme leeftijd hebben, maar die bijvoorbeeld thuis geboren worden en waarbij de bevalling niet goed gaat of er is een andere ernstige infectie gaande of een aangeboren afwijking. Die nemen we ook op bij ons op de NICU. Nou, we beginnen eigenlijk de dag met koffie natuurlijk. En dan verdelen we de patiëntjes. En dat gaat op basis van zorgzwaarte. En dan de ene keer heb je 1 patiënt omdat de zorgzwaarte hoog is. En de andere zijn het er 2 of 3. Je kijkt natuurlijk bij de baby hoe het kindje eruit ziet. Je controleert het plekje. Is alles in orde? Mocht er iets gebeuren, een acute situatie zijn, kun je dan bij de spullen die je nodig hebt. En vanuit daar lezen we de rapportage van de nacht, hoe is het eigenlijk gegaan. En spreken we samen met de dokter, kijken we naar het kind en spreken we af wat we die dag gaan doen in de visite. Een heel groot onderdeel bij ons op de afdeling is dat we echt alles samen doen. Dus elke collega helpt, we helpen elkaar allemaal. Maar ook de neonatoloog en de physician assistant, we zijn echt 1 team. Wij als verpleegkundigen zijn eigenlijk hun ogen. Tijdens de visite bespreken we de patiëntjes. En daarin vertellen wij wat er in de nacht gebeurd is, maar ook in de avond ervoor. En wat onze bevindingen zijn. Hoe ziet het kindje eruit? Hoe heeft het gedaan? Moet je voorstellen dat wij als verpleegkundigen continu op zaal aanwezig zijn. We hebben de kinderen helemaal in beeld. En zien dus ook de kleinste veranderingen zien we eigenlijk vrij snel. Dus de neonatologen die vertrouwen echt op onze expertise als specialistisch verpleegkundige. We hebben als NICU een regiofunctie en dat betekent eigenlijk dat wij kindjes opnemen die hier in het ziekenhuis geboren worden. Maar dat we ook kinderen opnemen in andere ziekenhuizen hier in de regio en die worden dan opgehaald. En dat betekent dan dat we met een transportcouveuse, met de ambulance en een neonatoloog daarheen gaan. En dat we het kindje stabiel maken om op deze manier het kindje te transporteren hier naar de NICU in Zwolle. En zodat we daar de behandeling verder kunnen voortzetten. Hun kostbaarste bezit ligt bij ons op de intensive care. En daarin is het belangrijk dat wij ouders meenemen in de zorg voor hun kind. Dat we ouders laten kijken naar hun kindje die daar ligt. En dat we ouders ook de ruimte geven om verdrietig te zijn, om boos te zijn, om angstig te zijn. Maar ook dat we mooie momenten met ze mee pakken. Dus we laten ze helpen met de verzorging. En dat gaat in hele kleine stapjes. Maar we praten ook veel met ouders. Want wij hebben gekozen om hier te zijn op deze afdeling. Maar ouders niet. En ouders die zijn vaak bang en onzeker. Wat mijn werk als ICN-verpleegkundige zo bijzonder maakt, is dat we specialistische zorg leveren aan de allerkleinste, waarin al veel ontwikkeld is, maar ook nog veel ontwikkelingen komen, zowel voor het kind, maar ook voor ons als verpleegkundige. Daarnaast maken we mooie momenten mee, maar ook verdrietige momenten. En daarin kunnen we veel betekenen voor het kind, maar ook voor ouders. En dit alles tezamen maakt het heel speciaal.